Ja, soos altyd. Moenie waarneem. Ja, Ek sal daarna kyk, nie waar en ek sal daarna. Dialogue is actually baie goed. Dialogue. Mr. Dialogue. Mevrou Dialogue, ek weet nie hoe haar naam is nie, maar... Oh ja, sy het jou mos met die pump challenge geadd. Al die mense in die lobby geadd. Of course. Ja, wat? Ja. Ja, Jessica, spoeg met zombie, nee, sy saai nog af. Ja. Ja, ons het net nou saam met Nestwick gespeel, een bietjie. En toe lief sy, ek weet nie hoekom nie. Ek ook. Ja, precies. Ek sal dit saam met jou doen. Jessica? Ja, Jessica, ek weet nie of jy dit mag doen. Ek is een seker. Nee. Want daar is net... Ek weet. Want sy het al gesign af, dus sy moet nou net saam met nog een admin. Ja, sy het al gesign af, ons het een ronde, sy het een ronde saam met admin gespeel. Maar nie so baie nie. Ek weet nie of sy op is nie, want ek het vir Nestwick private keer gesê sy het opgesign en toe sê Nestwick net 'n thumbs up. Ja, ek is nog net hier wat my neefie vir my gestuur het. Hy het 'n hele flippend 16 paragrafe vir my gestuur. Also. Ja, dit werk. Flashing die. Hello. Nou, moet ek okay. Ek sal ook uit. Ek lees gauw. Ek sê, ek lees. Ek sit gauw uit want ek het van my 16 paragrafe wat my lippie gestuur. In jou video. Oké, ek sit nie uit nie. Ek gaan nie uitsit nie. Ek gaan nie uitsit nie. Yes! Yay! Ja. Okay, let's go. Jessica, jy moet nou goed speel. Daar. Ja. Ek kan nie ready op. Ons gaan Team Rumble speel. EXD. Daar lief hy, ja. Nou gaan ek lekker sweater gaan. Met die pump challenge, nee? Met die pump challenge het ek allemaal gekeerd met 12 kills. En is er met 6 en hij heeft het 12. Yes. Let's go. Ons moet die wen. Ek is ook al sweaty met die. Ja, ik lees soms in paragrafen van mijn neefje vandaag gestuurd terwijl ik was. Ja, ze hier jou gedaan. Het één heeft jou geïnpam. Ik doe even geklipt heeft. Het in Yo, flipper hell! Ik was eigenlijk voor mijn Spanish woord, laat ik Afrikaanse woord wil schrijven.
My flipperphone is nie. Hy gee vir my so Spaza Ziza flippins en die woorde so. Nee, ek probeer Afrikaanse woorde skryf, maar as ek sê spacebar dan gaan hy na fashion as Japanese woord. Ja. Ja. Jammer. Ja, jy het dit nie bedoel nie. Ja, gee maar vir al die foon al die skuld. Ja, as ek sommer hier onder maak jy saak in. Jappie, iemand draai hier by ons. Ik het dankie ook gesê nie. Maar Nou ik gaan die mense ons met die bed slaan dat ons hier die bus moet gaan dankie sê. Nou wil jy dit moet gebeur het. Nee, waar ek geloof nie meer is nie waar nie, vir jou. Ja, ek praat moenie daai never mind. Never mind. Ik heb 2 shotguns. Come here, where are you? Oh, wait. Jessica, buiten nou seriously die bos. Ja. Dit is nie die bos nie, daar is nie die bos nie, daar is nie die bos nie. Karma! Karma! Karma is jy. Ja, loop maar in cirkel van bankhuis. Loop maar in cirkel. Gaan sê die busdrywer 10 keer weer dankie. En doe dit 10 keer reg. Die ou wat Jessica het karma gekry. Ek gaan double klip op, ek gaan hulle klip. Nice, kid. Klip. Nice. Cool. Okay. Ik ga dit als bootmounting. Ja. Nice. Nee, 3 kills. Da di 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 da da da. Mia reboot saam met ons. Hadden vannacht gehad. Da da di da di. Zit hier mama weer terug? Dit. Oh, ek het net maar ongezien van achteraf nie. Hy was op die dak gestaan. Ek het gedoog hy was 'n flippin pieker. Shit man, ja pieker. Daai klein shit. Commando. I've one tap. Excuse me. Get shit on, kid. Down. Iso. Sophie. Big zombie. Sophie. I'm on the most movie op Jessica. Nee, Jessica. Dit was los dingetjes. Dus is hij moest speegboekje op
Spoegbeekje of iets is dat. SpongeBob. SpongeBob SquarePants. Mia, why you live under the sea? Spoegpet zombie. Who live under the sea? Oh no, dinosaurs. Ja. Ja, hoe lang dinosaurs? Ik wil Ja. nou iets van zeggen, maar ik ga dit niet helemaal uitspreken. Ik doodzie, ik kom aankomen in de lucht legendary. Ik had een legendary. Jessica, jij moet gezien het. Ik speel one op every god, man. Public. Die oude heeft 50 kills en Johnny die gun, ik is zo ver nog. Toen binnen een seconde, heb ik al 90 kills. En toen kwam ik en toen, kom klap ik die ouwens. Klap die ouwens. Mijn woorden is niet echt vandaag. Nee, maar ik dacht klaar bad. Om verder te slaan. Tot ik geef hem naar boord toe. Oepsie. Oké, zo. Oké, laat jij wel op je bouwen slaan. Ik ga naar de achterin graag. Klap dat al bij zit. Ja. Nou, dat is iets. Zoek jij outlaw van? Outlaw shotgun. Even staan. En mijn woorden zijn een mes op. Mijn woorden wil eens recht uitkomen. We are not scaredy cats. I get it. Kom eens, ik heb de myrtle daar. Ik ga naar op je rug merken of zo. Dus ik kan zitten binnen. Ik luid. Ik wil aan. Is dat die woord? Oké. Die woord? Oh ja, was het? Ik heb 5 seconden zo net gehad en toen had ik weg. 5 seconden is dit gehad heeft. Ja, met die scorpion. Ik weet het. Wat is dat aan de scorpion? Kom mee. Hier. Ja, die scorpion. Ik heb het gedaan. Ja. Ik heb het gedaan. Daar. Nog Moet je mij schieten met de kanten? Ja, dan gaan we in de break. Ik skrap mij. Nevermind. Ja, op achter mij staan. Mijn zooi. Dit kan achter jou de boss. Kom. Die dinosaurs. Dinosaurs is niet maar goed doen, ja? Ach, die. Ja. Zo, mam. Wacht. Zo, vat mijn dood. En die mag het. Kom mensen, ik ga jullie lekker. Wat dan? Ik heb 2 legendary guns. Ik heb het weer. Je lobby to clear.
Ik het ook. Kijk, mensen moeten rechtig worden die die game spelen. Da di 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 di. Ja, wat is Blackmore? De Black Market is Alipad. Zo. Sub-Zero. Hallo. Van Zero. Sub-Zero. Zero. Is Is iemand... iemand ik neem? Nu hij wat. Ik heb dit paas in oranje gaan. Ja, Hallo, het Wally, is sorry, ik oefen net mijn editing toolbox. Hebben die mensen lekker van toolbox. Ja, dat is een ramp voor jou. Dat is een ramp voor jou. Ja, dat is een ramp voor jou. Perfect liggen weg. Ja, definitief van die kant amper afgevallen. Definitief niet. Da di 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 di. Ik vraag gewoon die mensen. Ik kom naar jou toe met mijn mooie kar. Zo zeker. Die Dodge. Ik heb wat mooie kar, by the way. Oh nee, ik heb er wel niet. Ik zie voor iemand in de kaart. Daar kan nog. Als iemand die... Oepsie. Ja. Nog die mensen, ik zou hem klap. Jullie gaan proberen voor haar te snipen. Ach, om die sniper of iets. Ik een jachtje. Ik een jacht gewoon niet. Dus kijk, er zit achter. Hey Tom. Je kan pas op deze mensen bij de manier. Ja. Hey Tom. Ja. Ja. Hallo, ik doe alsjeblieft mensen. Never come back here again. We're going to get clubbed. Ik ga nog geloven, ik heb nou een hele school op mijn ei uitgepakt nu. School. Kom maar, met het verlaling, ik moet hem gebruiken. Ja, ik heb nou een hele school op mijn ei uitgepakt. Met die moertoe. Ik noem je bed de moertoe. Ik wil die volgende challenge, that's only. Dat je mensen gaan lekker. Ja, first. Hoe laat is het nou, die film? Het is maar 13. Ja, 18. Is iemand met een bike van mij? I'm coming fast as I can. Is iemand een regen? Je stak hem gelijk. Het gaat elkaar. Bro, gaat elkaar naar mij toe. Mia moet niet aan elkaar klimmen. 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 Mia moet niet aan elkaar. Mia moet niet aan elkaar klimmen. Mia moet aan elkaar klimmen. Ga niet. Serieus man, Mia. Ja.
Jessica, help my een beetje. Ah, is oké. Het is nieuw. Jessica, het is nieuw. Ik kan maar niet rijden. Ik ga niet naar huis. In de bed. Ah, achter jullie. Hey Tom. Kijk! Ja, daar hou ik aan. Hier. Jessica! Oké, even op. Oh, daar flip ik je kar. Jessica, ik kom. Ik kom die license hier. Ik mag die license niet. Ik moet niet aan de license heen. Oepsie. It's the licensee. Da-di-di-di-da-do-di. Ik ga... Mag jij nou een video? Ja. My god. Ja. Er is een mens bij mij. Jessica, als jij nou daar kan gelopen zit, zou ik voor jou een mooie karren gemaakt hebben. Een Dodge. Hoe kom is mijn zo'n windshield gebreekt? Ik weet het zo. Ja. Daar vlieg ik mijn kar. Dankjewel. Hallo jullie. Ik zie een lach. Ja. Hey Tom. Hey Tom. Jullie, mijn eigen bier is wel mooi niet. Ja, mijne ook niet. Jessica, Oh, hou hou. spier. Is niet oké. Oh, alles aan. Jessica moet nou niet doodgaan. Oh, daar vliegt mijn kar. Daar gaat mijn kar. Mijn kar is niet levendig hier. Die mensen om. En oh. Het is... Ja, het is niet goed doen. En ik kom met mijn Daniel naar Johan. Ja, dat is met Daniel naar Johan. Wat ik probeer. Oh, get shit on. Johan, pas op je Daniel. Bye bye. Big zombie. Maar pas op, ik kom met Daniel in de cirkel. Hallo, kom naar medallion. Die medallion komt. Ik is niet bij goeie. Ik heb Die is bij mij. ik kan meer. Meer. Is medallions die boel wat skaten met een keer hard? Ik was letterlijk bang voor die medallions. Want ik altijd, elke keer. Op je berg, ze punt. Zo. Wat op berg? Oh! Je hebt gewoon highlight. Een stoeie, maar medallions. Ik denk zo dik naar me. Jessica, is het mini? Het is net alle 3, het is net 3 mee uit nog een 10 uur. Het is nog op eigenlijk kan dus ietsje weg in de bad halen. Ik probeer achter die... En dan krijg ik nou zo'n baba's achter die muur, achter die berg weg. Oh, ik denk niet op die berg niet. Ik denk op die berg. Ik denk op die berg. Ah, daar is snipers al, is wat? Dat is veel persen brand. Ik had een baie dan 46. Ja, daar. Ja, klaar. Nee. Doe, Jessica.
Jan kom. Ga niet pushen, Mia. Ga niet pushen. Oké. Kom. Nice. Dankie jullie. Ik neem mezelf. Ja, ik hoorde hem maar. Hoeveel? Oh ja, Johan, dat is het. Twee. Is een medkit. Nog één ouwe. Juan, is dus 2 minis. Ja, pak daar minis. Ik hoor je daar minis. De tent is goed. Welke? Ik weet hem. Bro. Jij gaat zelf moeten winnen. Nou win ons dit voor jou. En ik heb die team gaan keren. Ik heb die team... Nee, jij die team gaan keren. Met 1 kill. Ja. Die was mij. Ik heb 9. Liefde lobby. Ja, beter. Jij gaat zelfs met de gun winnen. Nou win onze gun voor jou. Wat is die YouTube channel onze naam? Ik heb ook al mijn phone man. Alright gaming. Oké. Nee! Ga los. Ach, Ik heb 9. I got 8. Gaming nee, die gaming moet net die, hoe heet het weer?